9 mei 2021 speelden de ADO-vrouwen tegen die van PSV in de kampioenspool van de Eredivisie. Ik zou van alles over de wedstrijd kunnen zeggen, maar het kan ook kort samengevat worden. ADO was wellicht meer aan de bal, werkte hard en creëerde zat mogelijkheden. Echter konden ze Sari van Veenendaal niet in de problemen brengen. Pauwelosheid aan de andere kant deed het goed. Helaas kon ze op twee momenten de bal niet uit het doel houden. PSV was scherper in het afronden van de kansen. De 3 punten gingen daarmee helaas mee in de bus naar Eindhoven. Volgende wedstrijd kans op revanche voor ADO op de hertgang. Nadine, 2-0 nederlaag. Verhaal van de wedstrijd van jouw kant. Ja, nou, ik denk dat je hier gewoon 90 minuten lang de betere partij bent geweest. En je krijgt in de omschakeling 2 keer de goal om je oren. Waarvan ik persoonlijk denk dat de 2e goal buitenspel is geweest. Maar dat moet ik nog terugkijken. Je hebt het gewoon goed gedaan met z'n allen, denk ik. Het enige wat je jezelf kan verwijten is dat je misschien wat meer kansen moet creëren. Omdat je wat nauwkeuriger moet zijn in de eindfase. En ook dan hebben we nog kansen gehad op doelpunten. En die moet je maken tegen PSV. Even terug naar de eerste helft. Ik vond dat jullie heel sterk begonnen, zeg maar. Ja. Dan krijg je toch na 26 minuten een goal tegen. Terwijl je daarvoor eigenlijk de kansen laat liggen om op voorsprong te komen. Klopt, ja. Je hebt kansen gehad en je weet dat je tegen PSV de kansen af moet maken. Anders ligt hij aan de andere kant erin. Nou, dat gebeurde. Maar daarvoor heeft PSV volgens mij geen kans gecreëerd. Dit was de eerste en die gaat erin. Ja, dat is gewoon heel erg zuur. Ik denk dat je, ik durf misschien wel te zeggen, een van de beste wedstrijden van het seizoen hebt gespeeld. Ja, en dan moet je jezelf gewoon belonen. En dat is gewoon doodzonde. Ja. Er was nog een situatie in een minuut of 20 in de eerste helft. Toen werd jij volgens mij even aan je arm getrokken in de 16 meter gebied. Je dacht bij jezelf, ik hoor geen fluitsignaal. Ja, nou, ik denk dat vorige week tegen Ajax uit precies dezelfde situatie is voorgekomen. Toen was ik de dader, toen ging hij op de stip en deze keer niet. En ik word volgens mij wel gewoon getrokken aan mijn shirtje. Het was geen zwalbe, dus arbitrage, ja, keuze. Na de rust dan probeer je uiteraard op zoek te gaan naar die gelijkmaker. Je hebt wel wat mogelijkheden, alleen die kansen die je in de eerste helft had, in mijn optiek, waren minder als, zeg maar, na de rust. Ja, daar ben ik het mee eens. Maar ik denk wel dat je mogelijkheden hebt gehad tot kansen. De ruimte lag er en een paar keer kom je goed door aan de zijkant. Ja, en dan is de voorzet gewoon niet nauwkeurig genoeg. Terwijl er wel tijd en ruimte is om die voorzet te geven. Ja, dat moet gewoon beter. Dus daar moeten we gewoon mee aan de slag. En ik denk dat je daardoor tot meer kansen kan komen. En ook meer goals kan maken. Dan is PSV wel een tegenstander in mijn optiek die jullie als ADO wel ligt. In tegenstelling tot Ajax, als je sterk op de resultaten afgaat. Ja. Ervaar je dat zelf ook zo? Ja, nou ja, ik denk dat we het vandaag ook wel inderdaad hebben gezien. We waren gewoon de betere partij. En we moeten gewoon met z'n allen nu goed de beelden terugkijken. En kijken hoe we tot nog betere kansen kunnen komen. En gewoon een goal kunnen maken. Volgende week hebben we ze weer, dus kom maar op, zou ik zeggen. Is deze wedstrijd in ieder geval komende vrijdag dan al in het kader van de voorbereiding op die bekerfinale tegen dezelfde tegenstander op 5 juni? Zie je dat ook zo? Of? Ja, ik denk dat we elke wedstrijd nu zien als een generale repetitie op de bekerfinale. We willen elke wedstrijd gewoon winnen. We willen gewoon goed voor de dag komen. En hoe betere resultaten, hoe beter teamgevoel en het vertrouwen. Dus dat zijn zeker wedstrijden om mee te nemen. Ik ben net 0-2 nederlaag. Kan je ADO iets verwijten? Nou, misschien de details. Misschien een stukje volwassenheid, waar je hem dan net op verliest ook. 2 keer denk ik balverlies en dan ligt hij al snel. Je weet dat PSV een counterploeg is. Een hele goede spits hebben en dan ligt hij er heel snel in. Ja, dan is het extra zonde dat je zelf de kansen niet afmaakt. Want ik denk dat als je over de hele wedstrijd kijkt, dat wij degene waren die de kansen probeerden te creëren in ieder geval. Dat is zonde. Even wat omschakelmomentje in die 26e minuut bij die 0-1. Mm-hmm. Janiek verliest de bal op de helft van PSV. Dan gaat het heel snel. Ja. Dan zie ik jou naar die bal toe gaan, die dan komt in de diepte op Smits. Ja, en dan in mijn rug. Ja, ik kijk ook mezelf een beetje aan hoor. Wat verwijt je jezelf dan? Nou, ze is toch in mijn rug. Dat ik net niet aan kan raken of dat hij toch over me heen gaat. Was je er even kwijt of dat niet? Ik wist dat ze er was hoor. Dat wel. De bal is dan precies goed en... Daar is de eindfase dan wel helemaal top.
Dus dan is het wel extra zuur, ja. Nou is PSV samen met Twente en Ajax natuurlijk een van de topploegen hier in Nederland, als je het op vrouwenvoetbalgebied betreft. Mm-hmm. Hoe ver zit ADO daar vanaf, denk jij? Nou, ik denk dat we helemaal dit seizoen hebben laten zien dat we het iedereen lastig kunnen maken. En ook vandaag is gewoon weer een wedstrijd dat wij volgens mij de bovenliggende partij zijn. Natuurlijk heeft PSV, maar die heeft individuele kwaliteit. Dat weet je. Het is ook, als je ziet wat voor namen daar en hier. Maar ik denk wel als team dat wij niet per se onder hoeven te doen. Nee. Achterin staat het vrij goed bij jullie. Wat is jullie kracht in die verdediging? Nou, ik denk dat met het hele team, het begint voorin, het middenveld en dan komen wij. We willen het ook met z'n allen doen. En als de ene niet heeft, dan weet je, we kijken elkaar ook niet aan. Als er iemand voorbij wordt gespeeld, dan klapt de andere wel weer op. Dus ik denk dat dat wel een kwaliteit is. Als team zijn jullie nog steeds in ontwikkeling, zeg maar. Waar zit met name, als jij het voor jezelf zou moeten bepalen, de verbeterpunten bij dit ADO? Ja, ik denk toch het stukje wat ik net zei, volwassenheid. Weet je, je krijgt als ADO zijnde tegen topclubs, krijg je, of tegen de top drie, krijg je een paar 100% kansen en die moeten er dan gewoon in. In ieder geval 1 of 2. En dat laat je nu na. En vorige week tegen Ajax was je dan niet de bovenliggende partij. Maar heb je ook 2, 3 kansen die je er gewoon in kan schieten. En zo hebben we dat ook tegen 20 gehad. Dus ik denk daar het stukje de afronding en gewoon de nauwkeurigheid. Jullie werken natuurlijk langzaam toe naar die 5e juni, als PSV weer de tegenstander is, maar dan het kader van de KNVB-beker. In hoeverre speelt dat al binnen jullie selectie? Nou ja, dat is natuurlijk de prijs waar wij voor gaan. En nu zijn er mooie wedstrijden om je voor te bereiden op die bekerfinale en ja, daar draait het natuurlijk om voor. En onderhand kennen jullie natuurlijk PSV door en door. Ja, het geldt uiteraard andersom ook. Maar... ik denk nu iedereen die je tegenkomt, iedereen kent elkaar, dus het is niet heel verrassend meer. En dan is het kijken wie het mooiste schaakspel neer gaat zetten 5 juni. Dan moeten jullie maar de 3 punten bewaren voor 5 juni. Daar teken ik voor.